Goeiemorgen, een nieuwe weekenvlog. Maar deze keer wel wat oors als oors. Je bent gewend dat ik oors van alles zien dat ik de weeken er voor mij maken ga. Maar ik ga nu een mededeling. Ja jongens, de meesten die ik me al wat langer volgen weten dat ik sinds corona kamp met wat post-covid klachten. Nou, de ene keer gaat het best wel goed, de andere keer wat minder goed. Maar ik merk toch de laatste maanden dat het een stuk minder goed gaat. Dat ik stapjes te bek zet in plaats van stapjes vooruit. En dat gaat er vooral ook maar uit te staan dat ik alle heel volle leuke dingen door mij. Maar dat ik betekent dat ik wat te min tijd om mezelf besteed heb. Wat te min rest op zijn tijd nam ha. En ja, het werd dus tijd om even tijd te nemen voor mezelf. Dat houdt in dat ik even geen vlogs meer uploaden zal. En een aantal taken naast me delen zal. En echt even tijd voor mezelf nemen zal en van mijn gezin. En dan hoop ik dat ik aan ze weer vol naar je energie, weer leuke naar je dingen dwaan mij. En dat ik dan weer bij je in bron kom. Ik wil je hem heel erg bedanken voor de oude jaren. Dat je me volgen hebt, met hem leuke berichtjes en dingen. En mocht je me al missen gaan, ik zou zeggen, er staan genoeg oude leuke vlogs op. We gaan lezen, maar de ben ik even weer een paar weer omzien. Nou, als het voor jou of 4 weer omgeeft, dan is het toch wel heel leuk om te zien wat die ben al groeit binnen. Dus dat is ik me heel wat burg om dat weer om te zien. Het mooit me dan echt dat ik nou net dit even trots zetten kan. Maar zoals ik zei, ik hoop je er aan het eind van de street weer beter uit te komen en er weer volop vat te gaan. Dus ik hoop je op je begrip. En het is geen vaarwel, maar het is een ontzin. Dus ontzin al, ja.